Een van de bekendste naïeve schilders van Nederland wie Ruud Wiersma. Hij beschilderde alles wat los en verst zit. Bij gelijk zijn wenning in Bedaad, die het nooit zijn deer inrichten waard als museum. Deze morgen wordt zijn 100ste beddendag betocht. Filmmaker Marijke Jongbloed, zelf afkomstig van Holm, maakt een periode voor zijn deer een documentaire met deze markante persoon. Ja, kom maar verder weer. Dit is de kamer weg bij, hè? De woonkamer, zeg maar, hè? De woonkamer. Hoe kwam je nou op het idee om dit te schilderen? Dat is zo gekomen, ik had hier een oude petroliestook. En die loefde wel eens. En die plofte wel eens. En toen op een avond, toen zat ik hier in de huis en toen gaf er een plof. Dat de vonken die stookten hier over de vloer. En toen ik die stafzoger gauw uit die bedstee halen. En toen heb ik die vonken allemaal opgebeet. Anders was het hele huis de lucht in gegaan. Hè? Nou, Toen was het zwart? Hè? Toen was hij helemaal zwart geblakerd? Toen was het zwart geblakerd, hè? Ja, alles was zwart. En toen ging ik naar een schilder toe. Ik was ook al aan het schoonmaken geweest, maar toen zei hij, je moet niet beginnen te schoonmaken met van de vretende goederen, van die wasmiddels. Want hij zei dat streepert. Loef is vettelijk, zei hij tegen me. Nou, en dat was ook waar, dat heb ik ondervonden. En toen zei ik, zou je allemaal goed verf geven? Nou schilderde hij hem helemaal over in het zwarte weg, zei hij, daar zie je nooit weer wat van. En toen kreeg ik een idee ineens, toen ik aan het verven was, ik denk, ik schilder de boven in blauw en de onderkant groen. Dan ben ik net zo ver als die man in Den Haag, hoe heette die hartstikke weer? Mesdag? Mesdag. Ik denk, dan zal ik hetzelfde maken wat Mesdag ook maakt. En toen heb ik hier de hele natuur opgezet, zeg ik maar zeggen, want ik ben een natuurman. De herfst, zomer, lente en de winter. Hoe lang heb je hierover gedaan? Daar heb ik 5 jaar in gezeten. Zo af en toe er maar eens even aan, weet je wel. Maar ja, ik heb het voor elkaar geflikt, maar ik was blij dat het gebeurd was. Ik heb 15 jaar in Den Helder gewoond en toen heb ik veel op het strand geweest. Dat was in de 30er jaren. Dan was er ook een grote werkloosheid, nou erger misschien als nu. Hè? En dan zaten we een hoop aan het strand. En zeg ik maar zeggen, dit is het strandleven, daar komt van alles op. Hè? Kinderen en de vrouwen die spelen met de kinderen, met ballen, alles komt op het strand voor. Hè? En dan heb ik daarna 5 meisjes op een olifant, die vanzelf uit een circus weggekomen, en de paardrijders. En dan heb je hier nou een dikke vrouw, die heeft ook 2 kinderen aan de hand. Dat zijn allemaal strandsmensen. Ze zijn allemaal een beetje dik. Ja, allemaal een beetje aan de dikke kant ben ze geschilderd. Nou ja, dan kan je het ook beter zien, hè. Dit is de herfst, hè? En een grote rietpoel heb ik hier gemaakt. En het is herfst, dat moet je goed begrijpen. Dit zijn de waterlelies, die komen bij de herfst, hè. En dan heb je hier wat zwanen en wat zeemeeuwen, kokmeeuwen zeggen ze dan. En hier zijn allemaal spreeuwen. Die willen daar in de luwte in het riet zitten, achter dat zaak van de dingers. En dan ging ik vroeger met mijn vader met de riet snijden. En dan zei die landeigenaar,
Maar dat riet was toen duur in die tijd. Toen was ik een klein jochie van een jaar of 10. Dan zeiden jullie moeten die spreeuwen uit het riet. Want ze zitten op één riet en die breekt weg. En dan zitten ze dan de hele nacht op. En dan is er een hele, want er komen duizenden in zo s'avonds. Tussen het licht en donker. Dan komen ze. Maar jongen, dan hadden ze in zo'n nacht een heel hoop rietstuk, hè. Ik weet niet hoeveel bundel dat dit was. Maar dan moesten wij daarop letten, mijn vader en ik. En dan gooien we daar een voetzoeker in en dan boem, uit elkaar. En dan gingen ze zo de lucht in, zo ik het hier fantaseerd heb. Zo gingen ze rechterhand. En als het dan donkerder werd, dan kwamen ze niet meer terug. Dan moesten ze in weiland moesten ze blijven. Daar moesten ze de nacht aan doorblijven. En deze loerde, dat was een, nou ja, zeg maar, een kiekendief, hè? Of een buizerd. Die loerde hier weer op, om daar een van te vangen. Dan veranderde die vanzelf, zo met huid en haar op, hè? En dan later komen die uilenballen eruit. En zo. Ja, die schilder ik ook op, dat kan jullie zien, hè. Hier staat een zwaantje op met 2 jongen en de zon. Want ik schilder op ieder paar schoen schilder ik verschillen. Hier heb je bijvoorbeeld een paar staan, Adam en Eva erop bij een appelboom. Daar heb ik een huis met een appelboom erbij. En hier heb ik klompen. Daar staan er 2 boerenplaatsjes op met zwanen in het water en kiewit in de lucht. Wat zeggen de mensen daar nou van? Dat zal ik u even vertellen. Dat is 2 jaar geleden. Toen komt er mij mijn vrouw tegen, had ik een paar zulke soorten schoenen aan. Want ik heb er nou wel meer in de bedstee. Maar die vrouw die zei tegen mij, meneer, mag ik u eens wat vragen? U hebt een paar fijne schoenen aan, maar waar hebt u die gekocht? Want ik zei, nou, als ik maar zeggen, een vrouw is nieuwsgierig. En ik zei, dan heb ik tegen die mevrouw gezegd, die heb ik uit de Congo. Ik zei, toen ging ze hard weg. Als ze het nog geloofd hebt, of niet, dat weet ik niet. Maar ze zei wel, bent u dan in de Congo geweest? Ik zei, ja. Nou, op zo'n manier, hè? Ja. Maar ja, dat zijn allemaal splinternieuwe schoenen. En het is maar 42. En die moet ik allemaal zo tussenin eens een paar. Als ik nog helemaal niet weet wat ik doen moet, dan schilder ik een paar schoenen. Want ik moet steeds bezig blijven. Hè? Dit is de winter. En dan heb je hier heb je een hardrijderij van vrouwen. De ene die staat net voor op de andere. Hier heb je de oude baanveger die baan erdoor maakt. En hier heb je een tentje, daar kan je poeiermelk drinken. Zoals wij dat vroeger als klein deden. En hier heb je een soortje mensen bij de kant langs staan te kijken naar het hardrijden. Hier heb ik 12 uren aan sneeuw maken geweest met een klein perceeltje. Ik denk, ik hou niet eerder op. Als ik die hoek heb, heb ik precies 12 uur zonder eten en drinken aan het sneeuw maken geweest met een klein perceeltje. Ik ben op Rintje Marais geboren, 1904. Ik ben nu 75 jaar. En ik heb al mijn leven op het water gezwalkt met melkbussen van de boer naar de fabriek en zoiets. En daar heb ik van alles meegemaakt op water. En de watervogels en alles, ik heb alles schade geslagen. Maar ja, aan alle werk zitten problemen aan. En die problemen moet je zelf oplossen, doet een ander ook niet. Op Rintje Marais was ik. En daar ging ik niet naar de kerk toe, dat durf ik wel te vertellen. Een week later, toen werd ik van de kerk afgesneden en een week later, toen kreeg ik 5 gulden van mijn loon af. Dat vergeet mijn leven niet meer. En wat ze nu doen, zeg ik maar zeggen, wat wij vroeger deden, daarom werden we van de kerk afgesneden en het is nog maar een kunstje meer. Ze rijden en vliegen uit de kerk en met een auto en de ene gaat hierheen en de andere daar. Dat mochten wij vroeger niet hoor. Iedereen let op jou, wat je deed? Ja, iedereen let op je. Als je bij een hervormd meisje vroeger stond te praten, dan kwam dominee met ouderling. Je moet om je kind denken hoor, die stond bij een hervormd meisje als gereformeerd zijn. En net andersom was het ook zo. Want er waren 2 dominees waar ik geboren was op Rintje Marais. Dus ze konden elkaar het bloed verdrinken. Ze groeten elkaar niet eens. Zo was het vroeger. En nu vertel ik de waarheid hoor, dat is de echte waarheid. En wat zeiden de mensen dan van jou, als je dat deed? Als Wat? je met een hervormd meisje ging of zo? Nou, dan waarschuwen ze. En dan zei mijn vader, daar moet je niet meer heen gaan. Zo was het toen in die tijd. Dat meisje achter op die motor.
Daar heb ik verkering mee gehad op Prinsje geweest. Maar ja, die gunnen ze me niet, hè. En daar was ik gek op, hoor, eerlijk. En ik had een huis en alles al gekocht voor 900 gulden toen in die tijd. Maar ja, dat was mijn eerste liefde, vader. En de eerste liefde is het mooiste, hè. Waarom werd zij weggestuurd? Nou ja, het was wat een vreemd huis aan. En ik mocht er niet bij komen en zo, weet je wel, van de politie niet. Want die lui waren van de kerk onderhouden. Daar mocht ik niet bij, want ik ging nooit naar de kerk toe, hè. Nou, en toen werd ik daar geweerd, zeg maar zeggen. Toen hebben ze haar weggestuurd. Waar naartoe? Want ik ging naar Den Haag toe. Wat heb je toen gedaan? Toen ben ik naar Holland gegaan. Heb ik me ingelaten burger in Den Helder. Daar heb ik een mooie tijd meegemaakt. Beter dan Prinsje geweest en hier in de omliggende dorpen. En zo ben ik er doorgekomen. Maar je bent altijd nou alleen geweest. Vind je dat niet vervelend? Nou, vervelend. Ik heb zo'n 45 alleen gewoond. Zie, daarvoor ben ik overgegaan op schilderwerk. Maar daarom wou ik nog wel een mooie vrouw hebben. En als die vrouw nu ook wat huisvlijt had, dan zou ik zeggen... Dan krijg jij ook een stuk hardboord en perceel. En je probeert het. Lukt het, dan lukt het. En ik zou je wel enige vingerwijzingen geven dan. Nou, dan was het heel gezellig in een kamer. Of niet dan? Na de oorlog kwam je eerst in Rinsuma Geest. En daar heb je voor het eerst geschilderd, hè? Ja, dat was de jungelen van Afrika, had ik van de zeer. Dat was mijn eerste werk. Maar zie, toen later heb ik weer een tijd uitgeschreven. Toen heb ik dit gemaakt. Daar heb ik 30 weken aan gewerkt. Lucifersdoosjes. Had ik een transformator in, dat transformator brandde en dan brandde de hele plaats. Ja. Maar die jungle van Afrika, daar waren ze bang voor, hè? Ja, daar was buurvrouw bang voor dat ik het huis van huurde. Die zei in een winkeltje, wat die man er op die muur hebt, ik durf niet half bij hem in huis. Toen had ik die junglo erop gemaakt, hè. Nou, dat waren allemaal apen en beren en tijgers en van alles en wilde vrouwen uit de bergen weg. En watervallen, nou daar kon de mensen niet bij, hè. En daarna ben je naar Bedaard gegaan. En Ja. daar had je een huisje. Had je daar ook iets Ja, geschilderd? daar heb ik iets geschilderd en boot onder en dingen, maar dat mocht ik niet meer schilderen, want dat was een huurhuis. Toen kreeg ik al gauw bericht, ik mocht er niet in schilderen, want daar hadden ze al na vernomen. En toen kreeg ik de kans om dit huis, want ik heb er 10 jaar in het huis gewoond. Met een boot, anders had ik ook niks geschilderd. Maar toen kreeg ik al gauw, zeg maar zeggen, je mag niet in het huis schilderen. Zoals jij wil. Hè? En toen kwamen ze bij me om een gulden meer huur. Dat is die vrijzinnige gemeente hier. Nou, toen ben ik eruit gestapt en toen kon ik dit huis krijgen en dat heb ik gekocht. En nu ben ik mijn eigen baas. Nu kan ik doen in het huis wat ik wil, hè. Ik heb ook wel eens tijden, dan lig ik wel op bed en dan kan ik niet slapen. Dan ga ik van bed af en dan schilder ik me weer door. Hè. Je kan soms wel zeggen, het is mijn hobby, maar dat ik dag en nacht soms doorschilder. Ik kom ook nergens meer, anders niet als de perceel en de verf en hardboord op tafel. Ik ben blij dat ik deze hobby heb, want als ik nog niks doe, dan wist ik ook niet waar ik met de tijd heen zou, want ik woon alleenig. En tegen de muren kan je niet praten overdag. Nou, zo. Ja, Kook je nou zelf? nee, ik krijg eten van mijn buurman. Die kookt eten, dat is al 3 jaar zo gegaan, want ik heb het veel te druk met schilderen. En als ik dan eten koken zal, dan heb ik te weinig, hoe noemen we dat als weer? Inspiratie, niet? Ik kan het hard niet eens uitdrukken. Ja. Nou, die steken. Nou, fijn dat je ook zo goed. Wat is dat voor blaadje? Dat is een kalenderblaadje, daar lees ik alle dagen één van.
Dit gaat over Jona. Jona die in de walvis. Om de stad Nineveh, hè. Dat Jonas die werd verslonden in een vis. En daar zat er was een grote vis, zo staat het in de Bijbel. En daar heb je 3 dagen en 3 nachten in gezeten. En zoiets interesseert me een beetje. En daarom mag ik het zelf geschilderd heb, weet je wel. Ik moet eerst maar wat voer hebben, koeienvoer. En het smaakt zo lekker, maar ik heb hier een blaar, jongen, dat is zo lastig, hè, in het kouwen. Maar ja, dat bekomt ook alweer, hoor. Ik ben door een hoop dingen al doorgelopen, nou, dit zal ook alweer bekomen. En dat is de kruisring die je daar hebt? Ja. Je moet krijgen, of blijf er Ja, staan. laat maar staan. Dit is de kruising, hè? Dat kunnen jullie allemaal zien. Daar heb ik nou met elkaar een stuk of 3, 4 van gemaakt. Maar wat ze allemaal zitten, weet ik niet. Maar ik geef ook wel eens goed weg, hè. Ja. Ja. En die kerk staat daar in brand. Hoe kwam je daarop? Ja, zie je, ik heb daar een paar onweersbuien heb ik tegen elkaar op, hè, die schuiven. Zie je, de vonken die spatten eruit. Want toen Jezus de geest gaf, toen werd het ontzettend slecht weer. Zo staat het in de Bijbel, hè. En daar moet je het een beetje even maken, want ik fantaseer het. En toen heb ik 2 onweersbuien tegen elkaar opgezet. En toen was het helemaal donker. Hè? De lucht was donker, zwart. En toen heb ik daar maar, zeg maar zeggen, de fantasie, weerlichtslagen zo naar die toren. Want er staat in de Bijbel, en het voorhangsel des tempels scheurde in 2. Nou heb ik daar maar een onweerslag, dat die weerlicht daarin sloeg. En dan staat een soldaat bij op wacht, maar die toren stond direct in licht te laaien. Hè? En hier heb je spelonken, ook gefantaseerd, want daar vonden ze Jezus later in. Toen was het van het kruis af, toen lag het in de spelonk. Die verhalen weet ik allemaal af van school, zou ik maar zeggen, en daarom maak ik het ook. Het zijn hele mooie voorbeelden op te schilderen. Maar wat moet je anders vallen al iets schilderen? Huh? Dat is de Elfsteden, toch? Dit is naar de vinders toen aan Leeuwarden, van Dokkum af. Dat is het laatste eind. Naar Leeuwarden, dat is de vinders, hè. Of de vinders, hoe noemen ze dat? Ja, en daar strepen ze allemaal tegenaan om daar allemaal eerst te komen, hè. Want de ene kan je wel zien, die schiet de andere voorbij. Hè? Om maar eerst te wezen in Leeuwarden, die hebben zelf een prijs, hè. Een extra prijs of zo. Nou, zo Staat je gaat dat. eigen huis er ook op? Is Wat dat blieft? niet, staat je eigen huis er ook op? Hierop? Ja, die steeg wel, maar je kan het huis niet zien, hè. Maar zie, dan had ik hem nog veel langer moeten hebben. Als je al die stegen maken moest, hè, dan had ik hem nog veel langer moeten hebben. Als dat een behoorlijk steegje was. Dat kon ik niet. Ik moet huis aan huis, hè, moest ik maken. En ik heb het zo goed mogelijk, meen ik, naar mijn zin gemaakt. Want ik heb hier al een keer 4, 5 Elfstedentocht meegemaakt. Zelf heb ik Prins Bernhard hier wel eens overheen zien vliegen. Oh ja? Ja, uit de luchtweg, met zo'n hele schatter geloof ik, toen in die tijd eens een keer. Daar heb ik nu met elkaar een stuk of 13, 14 van gemaakt, van deze, de Hof van Eden. Waarom zoveel? Ach ja, dat ligt me mooi, jongen. En zeg maar zeggen, er zijn een hoop mensen die hebben daar idee voor in die bomen, met die druiventrassen en die slang om die boom, hè. En dan zeggen ze, kan je ook één zo van bijmaken. En dan maak ik maar eens weer een. Maar als de mensen het jou niet hadden gevraagd, had je er ook niet meer eentje gemaakt. Misschien niet. En misschien wel, dat weet ik niet, hè. Maar ja, ik heb wel vragen naar deze dingen, want als maken nu naar 20, zeg maar zeggen, dan nemen ze allemaal als ze hier komen. Dan zeggen ze, dan heb je ook nog een Hof van Eden. En daarom, ja, dan scheelt ook nog wel eens eentje in voorraad, hè. Vind je het niet vervelend om het altijd weer te Nou, uiteindelijk wel, ja. Maar zie, je moet ze nooit gelijk maken, want dit ben banaan, maar die heb ik daar ook wel eens hangen. En die druiventrassen, zeg maar zeggen, heb ik hier wel hangen. Je moet ze nooit gelijk schilderen. En sinaasappels en gewone appels, die heb ik weer anders. En die stand van Adam en Eva, die heb ik daar ook wel. En hier wel, en daar wel. In de midden, zeg maar zeggen. Nou is dit een van de laatste, hè? Ja, Maar ik weet het Die niet ene meer. die daarachter staat, is jouw allereerste Hof van Eden. En Die vind ik daarachter nogal een staat? verschil. Ja. Nou, dat denk ik wel, want die is ook even mooier, denk ik, hè. Misschien is dit wel een van mijn eerste. Hoor, dat kan best wezen. Ik ken niet meer helemaal volk op dat gebied.
Zie, dit is violetblauwe verven. Hè? Toen had ik eens een potje violetblauw. Ik denk, die kan ik wel violet maken, die druiven en zo. Hè? En die pruimen, zeg maar zeggen. Je hebt blauwe en gele pruimen, want hier heb je gele. Hè? En zie, dan komt de engel later een boom weg en die ziet ze, Adam en Eva. En die komt met het scherpe zwaard eraan. En ze waren naakt, ze ben er naakt ingekomen. Maar toen schaamden ze haar, doet ze ontdekt werden. Om van die boom te eten. Dat was de boom des kennis, des goeds en des kwaads. En die mochten er niet van eten. Hé? Nee. Kijk je wel eens naar het werk van andere schilders? Nee, ik kijk niet veel naar. Ik hou me bij mijn eigen. Maar wat hangt daar dan? Dat is de nachtwacht van Rembrandt in de reproductie. Daar kijk ik veel naar, hoor. Want zie, dat is in de eerste klas geweest, hè. Ik wou dat ding graag zien. Ja, dat moet een heel groot ding wezen. Het is een hele muur, niet? Heel groot. De nachtwacht van Rembrandt. Nou, die is wereldberoemd, hè. Ik wou wel dat ik zo beroemd was over de hele wereld, die Rembrandt. Mijn wiegje was een stijzelkistje. Mijn deken was een oude zak. Mijn leven was versierd met streepjes. Moet er maar heen, hè, naar die deur. Loop maar door. Die deur, hè? Ja hoor. Jongen, wat een prachtig ding, hè? Schitterend. Prachtig beschilderd. Ja, het is echt een heel mooi Echt, hè? geschilderd. Net Net als een echt, foto hè? geweest, Net hè? als een foto, ja. Dat is een wonder. Ja, Ja, maar dat- het is geen foto, want het Nee. was eerst een heel groot, Ja. leeg Maar het is een doek, kunstenaar hè? geweest, maar hoor, het is een deze. kunstenaar geweest, jazeker. Oh, ja. no. Ja. Kan u ook zien wie de voornaamste man is? Dit is in wit met die hoed op? Of is niet die die met het witte, zwarte die pak zwarte aan? is het. Oh, die Ja. zwarte is die. Dat is de kapitein, Ja, kapitein ja. Banning Kok. En dat laat hij ook zien, Rembrandt. Ja. Want die kapitein Banning Kok staat net een stapje voor Ja? die Ja, luitenant. ja, ik zie het, ja. Ziet u? Hè? En hij staat er ook veel heersender bij. Het is hè? echt Hij- een kapitein het uit is die echt tijd. een kapitein Uit die uit tijd. die tijd. Ja, weet je wel. En hij geeft ook het bevel van jongens, hupsakee, Ja. geordend. Maar ja, hij kan natuurlijk niet zo hard roepen Nee, over nee. die hele troep heen. Ja, ja. Hij heeft er iemand anders ervoor. Maar het is een beetje moeilijk te zien met die lampen. Daar staat een man Oh, met zit hij een in die hoek? trommel. Ja, met een Ziet u? trommel, ja. En die trommelslager, die geeft een flinke roffel. Ja. Zodat die mensen En dan weten zich jullie wel straks wat de tijd er is. Ja, hoe ze ik begrijp het moeten wel, ja. staan. Ja. En nou kan je niet heel erg goed zien, maar daaronder die trommelslager, daar staat een hondje. Zie je dat? Ja, Het ja, is heel ja, moeilijk dat zie te ik, zien, ja. maar dat komt ja. door die lamp. Ja, maar ik zie het wel, heb ik op zo. Ja, ik zie het wel. Nou, dat hondje, Ja. daarmee probeert Rembrandt aan te geven dat die man geluid maakt. Zeg, nou gaan we nou even naar dat Ja. andere schilderij kijken. Prachtig stukwerk. Oeh, wat fijn, wat fijn.
Moet je eens Ja. kijken, die sluiers die hij om heeft. Die kwastjes die eraan hangen. Ik vind dat dit Oh, ook prachtig geschilderd wat is. is hoor. een Dat ben fijn ik, ding, joh. En zo duidelijk allemaal, vind Ja. ik dat. Hè? Ik vind Ja. het een prachtding. Ik kan Ja. niet helpen. Ja, Maar dit ja, is- ik heb er helemaal aan de muur een reproductie. Ja, ik vind het dat wel vertel mooi. je, ja. Maar Ja. dit vind ik Ja. veel mooier. Ja. Ik kan het niet helpen. Ik kan het niet anders Ja. zeggen. Het is dus zo, ik vind die van de Helst mooier dan de Nachtwacht van Is dit van Rembrandt. Halst? Ja, van de Helst. Ja, een heet verre dat, weg, joh. oh. Dat moet ik eerlijk bekennen. Ja. Daar valt Rembrandt bij weg. Een prachtschilderij daar. Dat is van een zekere schilder uit vroegere jaren. Misschien 200 jaar oud, ik weet het niet precies. Dat is van een zekere Van der Helst in het Rijksmuseum in Amsterdam. Die heb ik bekeken. En ik vond het een prachtding. Ik heb ook een Rembrandt. Maar ja, Rembrandt, ik weet niet, hij is wel mooi. Ik kan er niks van zeggen, maar deze vond ik veel fijner. Want deze vind ik helderder. Hè? Ja. Dat, die wil ik alles weer kijken. Maar ja, daar kom ik op het ogenblik niet aan toe, want ik zit hier te eten, hè. Rozijnen en de brandewijn. Ik wil er even een mooi plaatje op zetten. Ik heb nog een. Ja. Maar die is even een huidje. Even horen. Die is in het oogras. Hoe is het wat, hè? Dat is een plaatje, daar zit voor iedere mens wat in. En ten meeste als je ouder wordt, hè, dan begin je er meer over te denken. Op je verleden en over alles. Dat is iets, ik moet zeggen, een mens wil het feitelijk weten, wat hiernamaals is. En maar ze komen het niet aan te weten. Dat moet ieder persoonlijk ondervinden. Dat is mijn lievelingsplaatje. Daar kan iedereen mag van nemen wat er wil. Hè? Er zit voor alle mensen zit daar wat in dit plaatje. Moet jullie maar eens goed luisteren. Op oud. Wie weet wat er is achter de ster en maan. Ik ben te heu, hè? Hoe lang duurt nog de nacht? Nou zet het bos in. Het land waar wij mogen zijn.